is maandagmiddag en we zijn hier te gast bij de Kruising in het Kruispunt in Hulst. En de Kruising heeft een prachtig programma voor mensen met een lichte beperking. Maar we hebben hier aan tafel Albert Reunes en die kan daar van alles over vertellen. Albert, welkom. Kun je om te beginnen even voorstellen? Albert Reunes, ja, we zitten hier in het Kruispunt. Dat is het voormalige Rode Kruisgebouw. En ik ben eigenlijk al sinds, ik moest het vanmorgen even tellen, 35 jaar geleden ben ik hier lid geworden bij het Rode Kruis. En kort daarna dan ook gebouwbeheerder van het Rode Kruis. En dus dat al een jaar of 30 doe ik dat inmiddels. Mooi. We zijn hier voor de Kruising. Dat is niet iets nieuws. Kun je daar iets over vertellen? Oh ja, de Kruising is eigenlijk een soos. Hier, het Kruispunt, het idee was dat wij hier allerlei sociale activiteiten organiseren. EHBO zit hier, toen de tijd ook de AA-groep, dat weet je. En in die categorie hielden wij dan activiteiten. En op een gegeven moment Marie-Louise Manhart, die kwam met het idee van... er is eigenlijk weinig te doen voor ons mensen met een lichte lichamelijke beperking. En toen zei ik zo van, nou ja, wat let je? Jij kunt het redelijk organiseren, dus jij organiseert en ik faciliteer. En eigenlijk zijn we dan zo samen hier begonnen, 19 jaar geleden. En dat liep tot vorig jaar, zoals je weet. En we proberen nu samen inderdaad met Hulst voor elkaar, proberen wij een doorstart te maken van deze soos. En het goede nieuws is, we zijn dus net begonnen en het is volle bak. Dus dat is goed om te mogen zien, hè? Absoluut, want... Er zijn wat beelden gemaakt van de bingo-middag en daar zien we mensen zitten. Hoe zou je de doelgroep nog verder omschrijven? Qua leeftijd, is het voor jong en oud? Vertel daar iets over. Nou, aanvankelijk was het idee van een beetje de jongeren, omdat, ik zou bijna zeggen vroeger, het idee was de jonge invaliden tot 18 jaar die werden vertroeteld. De 65-plussers toen de tijd gingen naar de Blauwe Hoef, je weet, werden ook vertroeteld. Het is dan die categorie eigenlijk de 40ers en de 50ers die een lichte lichamelijke probleem hebben. Die zeggen, er is weinig te doen voor ons. En die groep hadden wij ons in het begin op gericht. Alleen wat gebeurt er? Dan heb je een groep en die wordt ook ouder. Dus die groeit gelijk naar een groep toe met zwaardere lichamelijke beperkingen. En in feite zie je dat niet meer. Dus de gemiddelde leeftijd ligt nou wel rond de 60 van de deelnemers gemiddeld. Oké, maar mensen van jonger dan 60 zijn nog hartstikke welkom. En ook het programma wordt min of meer aangepast en ingesteld op mensen die ook wat jonger zijn. Wat kun je vertellen over het programma? Nou, het programma is zo veelzijdig mogelijk. En in de afgelopen jaren hebben we ook iedere keer gevraagd van, ook aan de deelnemers, wat wil je of wat vind je leuk? We hebben ook enquêtes gehouden binnen de groep. En er is binnen die groep zijn er mensen de ene heeft heel graag een presentatie. De ander die gaat liever een uitstapje. We hebben ook excursies gemaakt. Vaste ankerpunten zijn wel altijd Pasen en Kerst, dat er iets gemaakt moet worden. En dan heb je ook weer een vaste groep die dat weer wat leuker vindt. Dus ja, je hebt toch verschillende interesses binnen de groep. Ja. En dan is het dan moeilijk om dan een samenhangend geheel te maken. Het moet heel afwisselend zijn, dat wel. Maar er zullen ongetwijfeld ook mensen kijken en luisteren die zeggen van ja, maar ik kan eigenlijk niet iedere maandagmiddag. Hoe dan? Oh, wat dat betreft, daar gaan we heel flexibel mee om. Je hebt natuurlijk, het is bij definitie al een groep met mensen die wat zwakker zijn en niet altijd kunnen. En daar houden wij dat maakt niet uit. En er wordt ook elkaar soms met opgehaald, dus wordt geholpen, onderling wordt er geholpen. We hebben tot nog toe altijd voldoende vrijwilligers gehad om die mensen te helpen. Dus ja, men moet wel zeggen wat er aan de hand is en hoe je behandeld wenst te worden. Dus daar wordt rekening mee gehouden. Ja. Dus in principe is de drempel heel laag. Mensen kunnen gewoon aanschuiven op maandagmiddagen. Mensen die zitten te luisteren en die denken van nou, het Kruispunt weet ik wel te vinden. Maar hoe kom ik nou bij dat clubje? Hoe gaat dat in zijn werk? Hoe kom je bij het clubje? Nou, ik merk de afgelopen tijd ook dat mond-op-mond reclame is ongeveer de belangrijkste reclame die er is. Je kunt van alles in de krant zetten. Of het nou Zeeuws-Vlaams advertentieblad is of weet ik wat, dat wordt toch nog te weinig gelezen blijkbaar. En daar hebben we heel weinig extra aanloop van, ik het zo zeggen.
Maar nu kan het toch, dacht ik, via Huls voor elkaar kan men zich aanmelden. En voor deze middag, dacht ik, vanwege deze doorstart die we aan het maken zijn. Ja, de doorstart wordt inderdaad opgepakt door Stichting Huls voor elkaar. Omdat het een te mooi initiatief was om zomaar dood te laten bloeien. Maar Louise Mannaert heeft iets prachtigs neergezet samen met de vrijwilligers en Albert Reuners natuurlijk. Als je als laatste van dit interview nog even een wervende opmerking wil zeggen tegen de mensen die welkom zijn. Wat is dan je tekst? Nou, mijn teksten zijn is van blijf niet thuis zitten. De deur staat hier open. Financieel, we doen het voor een vriendenprijsje, een zacht prijsje. En laat je hier gewoon amuseren door de ambiance die hier is. Er is altijd een goede ambiance. Gewoon een gezellige middag voor iedereen. Een middag, ja. Dat is een goede samenvatting, ja. Dat is een prachtige afsluiting. Dankjewel, heel veel succes en ik hoop dat we veel mensen blij mogen maken. Ja, fijn, dank je. Lieve mensen, wat fijn dat jullie met zoveel zijn gekomen. Een paar weken geleden zaten we hier om afscheid te nemen van Marlouise. Want uiteindelijk heeft Marlouise jaren hier de kruising georganiseerd. En allemaal leuke en verrassende middagen ingericht. Toen heb ik gezegd of Stichting Huls voor elkaar heeft gezegd van zoiets moois, dat laten we niet zomaar stoppen en dat laten we niet doodbloeien. We gaan verder. En nu zijn we 14 dagen verder en we staan hier. Maar nog niet met een volledig programma, want om een nieuwe Marlouise te vinden is nog niet zo heel makkelijk. Maar we gaan wel door. En daarnet zijn wat flyers uitgedeeld met de datums dat we weer bij elkaar zullen komen. Daar zitten wat verrassingen bij. Volgende keer zal er een middag georganiseerd worden. Een informatieve middag die door een aantal collega's van mij van Huls voor elkaar, die komen van alles vertellen. Interessante dingen voor u over eventueel slapen of stressreductie of hoe dat je het beste kunt bewegen. Dus dat is een wat serieuzere middag. Welkom, leuk dat je er bent. En de 14 dagen daarna staat er een paar stukje maken. En dat is natuurlijk altijd heel leuk. Want dan zitten we dan echt al helemaal in de paastijd. We zijn heel blij dat vandaag Roger onze bingo master is. Want die gaat de bingo molen draaien. En natuurlijk is Albert er ook. En Albert en zijn vrouw hebben weer hele goede voorbereidingen en zorgzame tijd erin gestoken om dit allemaal weer mogelijk te maken. Stichting Huls voor elkaar heeft dit prachtige initiatief over mogen nemen. Maar Louise Mannaert, samen met Albert en de vrijwilligers, hebben dit 19 jaar neergezet op maandagmiddag. Om de 14 dagen werd er in het Kruispunt een gezellige middag georganiseerd. En Stichting Huls voor elkaar doet een herstart. En vandaag zijn we gestart met de nieuwe versie Kruising. Iedereen is van harte welkom en mensen die graag willen komen, die kunnen zich aanmelden via Stichting Huls voor elkaar. Telefoonnummer 011 4 68 47 00. En verder, iedereen die belangstelling heeft en zonder aanmelding is ook zeker van harte welkom. Kom mee met een kennis of met de buurvrouw.
De deur staat open vanaf 2 uur. Fijn, tot dan.